En het verhaal begint wel een beetje triest. Hè? Maar waarom begint het verhaaltje zo triest? Mama Wolf die is heel, heel ziekjes. En die ligt daarom in haar bed. Hè? En mama Wolf die is zo ziekjes, durf het bijna niet zeggen, dat ze gaat sterven. Triest, hè? De Bibliotheekweek is in volle gang. En zowat overal in Vlaanderen worden de kleinste onder ons literair verwend. Accordeonsoliste Tine van den Bussen kwam afgelopen woensdag de kids verblijden in de Bib van Zwijnaarden. En zij stak het sprookje van de drie biggetjes in een gloednieuw jasje. We zijn die kleine wolfjes en nu gaan we samen op stap. We moeten een huisje bouwen en we zijn op ons gemak. Ik ben in de eerste plaats muzikante altijd geweest en 2 jaar geleden ben ik dan eigenlijk een begeleidster ook en zo in poëzie en kindertheater. Maar nu zelfstandig of alleen solo is het dus altijd een verhaal en altijd met mijn accordeon erbij. Die dus eigenlijk mijn bondgenoot is, zal ik het zo zeggen. En die dus eigenlijk helpt om de juiste sferen te brengen. En af en toe zing ik nu ook een liedje ertussen. Dus ik probeer het zo gevarieerd mogelijk te doen. Ik denk de combinatie vertellen, muziek, dat voor kinderen wel aanspreekt, ja. En een accordeon is daar een heel leuk instrument in. Als ze even niet luisteren of ze zijn even met de aandacht weg, boem, doe ik iets op mijn accordeon en dan schrikken ze weer. En ja, dus dat lukt heel goed. Ja. De bibliotheekweek loopt nog tot en met zondag. Wil je weten wat de Bib in jouw buurt nog gepland heeft? Surf dan naar deze website.